Het Verkeersveiligheidsinstituut heeft op initiatief van het Korps Suriname Verkeersvrijwilligers symbolisch gedenktekens geplaatst op het pleintje van de rotonde nabij de Weidenbosbrug. Deze dag kwam tot stand door een samenwerking met het ministerie van Justitie en Politie en is in het kader van de Verkeersveiligheidsmaand die begon op 15 augustus en loopt tot en met 15 september. Volgens Joanne Adrai Casno, directeur Verkeersveiligheidsinstituut, hebben zij gekozen voor vlaggetjes met de initialen van de slachtoffers. En als thema hebben we eraan gekoppeld, gedenk verkeersslachtoffers, creëer mogelijkheden voor leven. En de overheid zegt, deze groep mensen die door moeilijkheden gaan, willen ze bijzonder gedenken, omdat het lijkt alsof ze een vergeten groep zijn. Maar we willen bijzonder aandacht schenken aan deze mensen en ook naar de nabestaanden. Want je hebt mensen met ongelukken die thuis zitten, ook psychische, we zullen zeggen, materiële, immateriële schade. En mensen die ons voor zijn gegaan. En we staan precies hier vandaag voor de mensen die ons voor zijn gegaan. En om even kort in te gaan, dit is een idee van de minister van Justitie en Politie, Kenneth Amoksi, dat we bijzonder aandacht geven aan de verkeersdoden. Adrai Casno deed een beroep op verkeersdeelnemers om meer geduld voor elkaar op te brengen. Dit project is uitgevoerd omdat zij op de helft van de verkeersveiligheidsmaand zitten en proberen door middel van de vlaggetjes wat extra bewustwording te genereren bij automobilisten. Veiligheid begint bij jezelf. Als een ieder zich verantwoordelijk voelt in het verkeer, dan geloof ik best dat het beter zal gaan. Als een ieder zich probeert te gedragen zoals het hoort te zijn, dan zullen we minder slachtoffers hebben. Als u zo rond de rotonde kijkt, zijn er een aantal mensen. We hopen in de komende tijden, ook al gaan we weer zo'n plechtigheid hebben, maar dat we minder hebben, zelfs één vlag of geen vlaggen. Ik vraag aan ieder om aandacht hieraan te geven. Het is een stukje bewustwording van ons. Soms is het niet eens de slachtoffers schuld, maar we moeten letten op onze rijgedrag in het verkeer. Het pleintje heeft 44 zwarte vlaggetjes eromheen, terwijl er al 46 verkeersslachtoffers te betreuren zijn. In de verkeersveiligheidsmaand zijn er al 3 verkeersdoden genoteerd.